natuurlijk gaan doen. Spanning is er op voorhand. Gaat u mee noteren, net als de jury, hè? Dat nummertje, dat wil ik zo meteen bij die overheden zetten, want het is een kampioenschap. Er wordt overgereden. Ja, we gaan van hand veranderen. En daarna zal er dus al een kleine rangschikking moeten plaatsvinden. Ja, help ze alvast maar een beetje. Kun ze er vast naar binnen? Opstellen 166. Nummer 1. 98. 307. 25, 148 van de Friese tuigpaardensport zijn nog in de strijd om zodanig te worden gehuldigd als kampioen van Nederland. Eigenlijk is het een wereldkampioenschap, want nergens wordt zo'n kampioenschap gehouden als hier vandaag in Rijs. Wat een genot om naar te kijken, deze kampioenstrijd. En ze komen nog een keer bij langs en dan weten we het zo daar. En wie de kampioen van Nederland? Opstellen mag IJzer 166. Opstellen nummer 1, Chris van de Wilsterpracht. Nummer 98, Torben 307, Egberdinus Arwin. En nummer 25, Wilster. Ik heb u van tevoren gezegd, dames en heren, dit is een bijzonder spannend kampioenschap. Maar wat ging toch die IJzer? Geeft hij eens een geweldig applaus. Super gedaan, maar we kunnen zo dadelijk kijken of de jury het unaniem eens was. Nou, je ziet 1-1-1, 2-2-2 en dan 3-4-3. Daar zit dan een klein verschil in, maar unaniem. Ja, het is ook nog een keertje Sint-Truidendag.